Je moet meer in het licht, ik zie je niet. Dat is het toch even. Ik zie nog. Dat is toch een Ja, hè. Goed zo. Je ziet een beetje bleek, gaat het? Kom zo Des. Hé, dat is natuurlijk niks. Mike, ze hebben natuurlijk condition met kilo lasagne. Die heeft zichzelf voorbereid. Hij was straks al schijnt zo'n grote emmer, dan pakt hij alles door. Ik wil een kopje koffie. Dit in de blender met chocolade. Een beetje vlaai. Een beetje vlaai. Oké. Ja, toetje. Chocolade. Hé, maar ben je met Dennis meegereden? Goed bezig, Dennis. En precies hoe krijg je toch gratis ijs? Alles is zo. Ik weet niet meer. Die heeft wat? Dessert. ijsjes. Ik vind wel dat we daar recht op hebben. Ja, gratis. Kom op man. Als het goed is. Met Dennis. Ja, Dennis. Ja, die heeft hij wel. Ja, het zit er wel. Ja, weet je wat wel erg is? De donker man. Ja, ga je met mijn gallen rondlopen. En dan ben ik echt gewoon aan het kijken. Nee, dat moet op, hè? Ik ben echt fucking breed. Ik zit hier en ik denk echt met mezelf, ik moet harder gaan trainen. Ik ga gewoon... Daarom zijn deze meets zo motiveren. Daarom zijn deze meets ook heel motiverend. Ja, Frank luistert heel serieus. Als ik morgen klaar ben, Ik ga morgen apps doen. Ik heb Gijs en bodybuilder hier. Ik voel me slecht. Alles mag mee. Roy, even lachen. Kijk eens, ik heb triceps onderbouwd zonder flex. Wat is dit? Wat dan? Oké, zo? Oh shit, dat is nog een beetje man. Waarom moeten we vanavond? Ik kan niet langs, ik mag het niet wel. Jullie hebben heerlijk gekookt. Want ik heb gisteren ik heb gisteren nog Waar was jij? een hem tussen de stand. Ben moe. Ga je zo met de wc geweest? Ja, je moet doortrekken, man. Wat dan? Je lijkt zo een krolletje. Jij eet lijf of zo, hè? Dat was geplakt. Heb je wat doorgeduurd? Ik heb hem met de bord. Toen maakte ik een max voorschot. Dat ik goed zitten. Nou, zo dit ook. Explosief omhoog komen. Kom ik zo omhoog? Dat is max effort. Weer een max effort. Had je wat trippeltje gemaakt of niet? Nee, Laten bij een single. Cor, erbij? Kom je erbij? Handstands. live, stuk live. Yeah. Ik ga nu weg. Zit dat in de breed? Nee, hè? Dat zit er lang over. Ja, dit wil liggen. En dit is echt een platte buurt. IJsje eten. IJsje. Balletjes de hele wedstrijd. Pak tegen de muur aan. Ja, doe maar dan. Jongen, dat waren mijn buikspiertjes. Ik kan dat niet. Ja, maar was dit? Sta weg. Come on, just do it! Ik hoor daar een stemmetje achter, maar ik weet niet wat. Klein mannetje van 80, nee, ik wil Dennis als jij. Hij is minder. Maar heb je het over mij of wie? Ben je wakker? Yo, Red Bull, hè? Yeah, what about it? Give a fuck. Stop hating because you've been owned by a little man. Jordan! Oh no! Whoa,